try-out morgen van start. Eerste sportdebat Venray. Het is vandaag 25 februari. Dit is het Willemaasjournaal. De Grote Kerk en de Paterskerk in Venray hebben het afgelopen jaar met een tekort afgesloten. De Grote Kerk leed een verlies van €36.000 en de Paterskerk eindigde ruim €18.000 in de min. Beide kerken kampen met teruglopende inkomsten. De dalende opbrengsten worden vooral veroorzaakt doordat er minder diensten en misintenties worden aangevraagd. Daardoor lopen ook de collectes terug, evenals de inkomsten van offerblokken en kaarsen. Beide kerken moeten daardoor dit jaar nog meer bezuinigen op de uitgaven. Morgen staan de leerlingen van het Raailand College weer op de planken met hun schoolvoorstelling De Try-out. In Schouwburg Venray mogen zij 2 avonden hun talenten aan het publiek laten zien. De try-out is al jaren een begrip op het Raailand College. Vandaag waren alle leerlingen aanwezig in de Schouwburg voor de generale repetitie. En daarbij werden alle laatste puntjes nog op de i gezet. De acts aan zich die zijn af. Dus de kinderen hebben thuis geoefend, ze weten precies wat ze moeten doen. Nu gaan we het alleen hebben over waar ga je precies op het toneel staan, hoe kom je op, hoe ga je af. En dan voelt iedereen zich ook zeker dan. Het is ook vooral een beetje sfeerproeven voor die kids. Voorheen werden er 4 voorstellingen georganiseerd. 1 voor de brugklasleerlingen en 3 voor ouders, familie en vrienden. Sinds vorig jaar is dit een voorstelling minder geworden. Enerzijds vanwege de terugloop van het publiek, denken we. De andere kant is omdat we willen graag de zaal vol zien. En we vinden ook dat de artiesten dat verdienen, een volle zaal. Dus in die zin willen we graag een sfeervolle club mensen bij elkaar. En dat komt er goed aan de show. De try-out wordt altijd aan elkaar gepraat door leerlingen zelf. Dit jaar verzorgen Sjoerd van Hoenselaar en Geke Schalkwijk de presentatie van de show. Onze taak is eigenlijk om het publiek tussendoor, tussen de stukken van dans en zang en theater door te vermaken. En volgens het thema van dit jaar, het moet educatiever. Nou is best wel een taak, je staat constant op het podium. Ja. Waarom heb je ervoor gekozen om dit te doen? Nou, je staat de hele tijd op het podium, dat is een eer eigenlijk wel. En het is leuk om te zien tussendoor hoe het achter de schermen ook gaat en hoe er mensen aankomen en zenuwachtig zijn. En jij bent ook zenuwachtig, maar ja, het is gewoon, van begin tot einde ben je eigenlijk bezig met de try-out. De try-out van dit jaar biedt net als ieder jaar veel diversiteit met dans, zang, muziek en toneel. Een van de acts is het duo Pim en Daan Wijs, 2 broers. Pim zingt en speelt gitaar en Daan speelt de cajon en zingt de tweede stem. En dan hebben we 2 liedjes gekozen. En die hebben we een beetje in elkaar over laten lopen. En ja, dat is onze act. En 2 broers dus. Is het met paplepel ingegoten? Ja, aan de ene kant wel. Vroeger altijd wel muziek gemaakt. En toen ik begon met gitaarspelen en zingen, ik heb zangles dan. Ja, hij drumde altijd. En op een gegeven moment met die cajon kan dat eigenlijk heel leuk klinken. Toch rustig, toch akoestisch, maar toch wel, zeg maar, om er iets moois van te maken. Het gaat wel goed met die 2 instrumenten. En natuurlijk hebben jullie ook van tevoren moeten oefenen. Als 2 broers, heb je dan niet af en toe een conflict? Nee, dat valt wel mee. Uiteindelijk is het natuurlijk altijd wel een beetje van, ja, maar jij dit, jij dat. Maar op zich, we oefenen gewoon en als het dan niet gaat, dan stoppen we er maar gewoon mee. Ik bedoel, het is gewoon op zondagmiddag een keer, op maandagavond, op vrijdagochtend, gewoon altijd verschillend. Hoping one day you make a dream last. Dreams come slow and it goes so fast. See when you close your eyes. Maybe one day you will understand why everything you touch surely dies. But you only need to light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let it go. Morgen moeten de leerlingen allereerst optreden voor de brugklasleerlingen. Woensdag en donderdagavond treden zij op voor familie en vrienden. D66 heeft als nieuwkomer lijst 8 gekregen bij de nummering voor de raadsverkiezingen van 19 maart.
De volgorde van de 7 andere partijen is bepaald aan de hand van de laatste verkiezingsuitslag. De top 3 is onveranderd gebleven. CDA staat op lijst 1, PvdA op 2 en Samenwerking op 3. PP2 was bij de verkiezingen van november 2009 als debutant nog lijst 7. PP2 is nu opgeklommen naar lijst 4. Daardoor moesten VVD, SP en Inventief een plaatsje prijsgeven. Alle 8 partijen doen zelfstandig mee. Er zijn geen lijstverbindingen aangegaan. Venray krijgt een sportdebat waarin de staat van sport wordt besproken. Dit debat vindt plaats op maandag 10 maart in Hotel Asteria. Er zullen 4 onderwerpen worden behandeld. Onder andere wordt er gesproken over bewegingsonderwijs, de toekomst van gemeenten in het sportlandschap en over topsporters in een gemeente. En van dat laatste kan Venray nog een hoop leren, volgens organisator Maurice Ambaum. Ik pleit al jaren voor het feit dat Venray wat meer trotser mag zijn op de topsporters. Venray is, als het om de individuele topsporters gaat, topsportgemeente nummer 1 van Limburg. Ik weet dat de gemeente terecht overigens een beleid heeft dat helemaal gefocust is op breedte sport. En ik heb daar met Lucien Peters al vaker van gedachten over gewisseld. Dat ik vind dat Venray ook iets meer met die topsporters moet doen. Lucien heeft mij beloofd en gezegd dat er al een aantal dingen in gang zijn gezet. Maar topsporters reizen over de hele wereld, kunnen ambassadeurs voor Venray zijn, kunnen clinics verzorgen, kunnen een stimulerend voorbeeld zijn voor de kinderen die later ook zo willen worden. En dan moet je als gemeente, moet je daar meer mee doen. En dat komt onder andere dan ook terug in het sportdebat. Volgende week maandag is het sportdebat dat het karakter van een lunchbijeenkomst heeft. Het is de bedoeling dat Sportdebat Venray een terugkerend evenement wordt. Wij willen van het Sportdebat Venray echt een merk gaan maken om ieder jaar de staat van de sport om die te gaan bespreken. En dat willen we in Venray gaan doen. Dus we doen het nu en dit is gekoppeld een beetje aan de gemeenteraadsverkiezingen. Maar het is de bedoeling dat er in 2015 ook weer een sportdebat gaat komen. Iedereen die geïnteresseerd is, kan langskomen. Aanmelden kan via de website www.sportdebatvenray.nl. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 6 uur 's avonds. Donderdagavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht verloopt droog. Naast opklaringen zijn er ook wolkenvelden. Morgen overdag is het wisselend bewolkt en meestal droog. Er kan een bui ontstaan. Tijdens zonnige perioden komt de temperatuur uit op zo'n 10 graden. Ik wens u nog een fijne avond.